De uitslag van de poll is bekend en ik heb de Nederlandstalige en de Engelstalige bij elkaar opgeteld qua wat jullie wilden. En als unaniem, als meest gestelde, hoe doe ik het? Dus hoe doe ik het? Dat wordt de reading. En hoe doe ik het? In die zin, wat kan ik doen? En hoe kan ik dat dingen gaan draaien? Dus eigenlijk gaat het naar de kern toe en gaat het ook meteen uitleggen van hoe en wat. Goed, we gaan natuurlijk eerst de kaarten schudden, het algemene bekende riedeltje. Dat gaan we natuurlijk eerst doen. En ja, daar zou ik er wel een thema bij pakken. Dat is altijd wel handig. Dus het thema is liefde, of het thema is werk, of het thema is vriendschap, of het thema is financiën, kinderen. Het kan van alles zijn. Dus je kiest het thema uit. En dan is het eigenlijk gewoon de vraag van, ja, hoe doe ik het? Hoe gaat het op het moment? Hoe doe ik het? Kan ik het nog wat beter doen? Wat kan ik nog doen? Dus wat te doen. En hoe kan ik dit het beste gaan bewerkstelligen? Dus dat is het en daar gaat het om. Nou, ga ik beginnen. Oh, er komen de vloepen al de kaarten uit. Al 3 kaartenvloepen eruit. Nou ja, oké, die hou ik even opzij. Die zijn toch wel belangrijk, die 3 kaarten. Er vallen er 5 uit. Ik heb er totaal met deze reading heb je er 7 nodig. Je kan het gewoon de 7 uitpakken of je kan gewoon net zo lang schudden tot de 7 uitkomen. Nog eentje. En eerst natuurlijk wassen en schudden. Je kan het andersom schudden ook. Wat je wil. Dus ik heb er nu 6. Dus ik ga er nog even eentje bij schudden. Pakken. Nou, ik ga het nu hebben over werk. Maar jij kan er natuurlijk elk format van maken die je wil. Je hebt 7 kaarten geschud. En dan doe je het ook echt zo. Als dat ze eruit vallen of als dat je ze schudt. En de eerste kaart die uitvalt wordt de eerste kaart. En zo ga je steeds verder. Het zijn dus 7 kaarten. En die ga je dus zo neerleggen. Hier ga je het verleden neerleggen. Dan ga je bij nummertje 2 het heden neerleggen. Dan bij nummer 3 de invloed. Nummer 4, dat is de kern. Daar draait het om. Nummer 5 is weer de invloed. Dus die leg je dan even zo. Die leg je zo in een rechte lijn tegenover de andere. En dan heb je het doen. Dus wat ga je daar dan aan doen en hoe ga je het doen. En de uitkomst. Dat is de laatste, dat is nummer 7. Nou, zo heb je hem liggen. Je gaat naar de kern. Dat is het belangrijkste, daar ga je heen. Dus in dit geval ga je niet hierheen. Je gaat eigenlijk meteen naar het midden. Hup, bam, de kern, die ga je pakken. En nou, de kern is de dobbelstenen. Dus dat is altijd van, oké, wat ga je doen? En hoe ga je het doen? En wikken en wegen. En nou ja, wat ga je precies doen? En neem je een risico of neem je geen risico? En wat gaat er allemaal gebeuren in de toekomst? Daar staat dus echt de dobbelstenen voor. Dus wat gaat er allemaal gebeuren? Dus dat is ook echt de kern van het, als het eventueel het probleem zit, dan is daar de kern van misschien het niet goed kunnen beslissen over wat je gaat doen. Of daar niet zo goed inzicht in hebben, laat ik het zo zeggen. Dan ga je dus naar het verleden, dat is deze. En dan probeer je eigenlijk is er een verband, dus is er een soort connectie tussen deze en deze. Is daar een connectie? Kan je daar iets in zien? Nou, als we het nu over werk hebben, deze ligt dan andersom. Het kan best zijn dat je in het verleden een aantal keer hebt meegemaakt dat er gewoon kleine dingen steeds niet lukten. En elke keer lukte het wel. Maar of jij besloot van, oh nee, ik wilde niet meer verder in je werk. Dat kan natuurlijk allerlei redenen hebben. Misschien te maken hebben met dat je niet genoeg geld verdiend hebt, laat ik het zo zeggen. Of dat je dacht van, nou, ik moet veel te veel leren voor het geld wat ik ga verdienen.
Of dat je ook dacht van oké, ik moet ook 's avonds werken op mijn vrije dag, maar dan moet ik ineens 's avonds terug naar die zaak. Nou ja, in ieder geval, of het sollicitatiegesprek ging gewoon zeg maar heel vervelend. Dus dat kan het allemaal voor jou misschien hebben. Maar in ieder geval, het was dan een soort, het kwam wel naar je toe hè. Het kwam wel naar je toe, want het is natuurlijk een klein geluk. Het kwam wel. Alleen, je kon er niet veel mee. Dat is eigenlijk wat die klaver zegt in het verleden. Nou, daar kon je niet zoveel mee. Het is natuurlijk een voorbeeldreading, dat snap je natuurlijk wel. Maar dit kan natuurlijk ook jou heel goed helpen in hoe doe ik het en wat kan ik doen en hoe ga ik het allemaal oplossen, zeg maar. En is er nog een blinde vlek te zien in hoe ik nu bezig ben. Ga je naar het heden, dat is dus nummertje 2. Je gaat naar het heden en je gaat ook een verband leggen met de kern. Dat is precies hetzelfde als het verleden. Dus is er een kern met dit? Nou, het heden is, dat zou bij mij zijn van, hij ligt andersom. Dus er is eigenlijk wel weer heel veel afgekapt, om het zo maar eens te zeggen. Heel veel aan het einde aangekomen. En er zit echt wel een heel erg rustig vaarwater. En het kan ook zijn dat je dat, zeg maar, dat dat bekend voor je is op de een of andere manier. Dus dat zou het heden kunnen zijn, dat in ieder geval iets is dat stilstaat en dat niet goed stroomt. Het kan ook zijn natuurlijk dat je hier gewoon een hele goede kaart hebt liggen. Dat je de zon hebt liggen. En dan is het natuurlijk weer een hele andere uitkomst. Maar dan weet je in ieder geval dat kaart 2 te maken heeft met nu, met het heden. Wat heeft deze als invloed? Maantje. Wat heeft hij als invloed op de kern? Op dit. Die dobbelstenen. Nou ja, het werk op zich, maar ook de emoties die je in je werk hebt. En dat is eigenlijk waar het vaak aan schort. Dus zeg maar, fysiek gaat het, is het oké, maar er is een of andere emotie dat niet lekker loopt. Dat niet fijn is in het werk wat je hebt gedaan. Of dat je denkt, nee, daarom kap ik het af. Daarom kap ik het af. Daarom is de stilstand ontstaan. Het loopt niet lekker. En dat heeft dus te maken met het werk op zich, maar ook vooral met emoties in dit geval. Het is toch altijd wel iets dat je denkt, nee, ik voel me er niet fijn, ik voel me er niet veilig bij het werk wat je een tijd hebt gedaan, buitenshuis. Deze kaart heeft te maken met de invloeden van jouzelf, hoe jij dat zelf ervaart, de emotie en zo. En dat je toch denkt, nee, het is hem net niet. En dit is hoe andere mensen er tegenaan kijken. Dus dezelfde invloed, maar hoe die mensen, jij kijkt er zo tegenaan, maar de mensen kijken er zo tegenaan. Ja, dat is dus heel anders dan hoe jij er tegenaan kijkt. Want die mensen, die zien het als een verrijking. Juist als je daar had gewerkt, of verschillende mensen in het werk, die hebben jou waarschijnlijk ook een aantal keer aangenomen. Verschillende keren ben je aangenomen. In ieder geval zagen ze jou als een cadeautje. En was het ook voor hun niet te verwachten dat je het werk niet wilde of niet wilde doen. Of dat kwam wel als een complete verrassing. Want zij vonden het gewoon en zij vinden het gewoon dat jij paste in het team. Laat ik zo zeggen. Dus dit is van binnenuit, van jou zelf, en dit is van de invloeden van buitenaf. Wat ook zou kunnen is dat dus er geen invloeden van buitenaf zijn. Nu zijn deze meestal er wel, maar het kan zijn dat het dan op dat moment net niet is. En dan kun je kijken van oké, dan is deze kaart het gevoel. In dit geval is ook het maandje ook echt het gevoel. En die kaart is het verstand. En dat heeft dan met jouzelf te maken. Dus mocht het zo zijn dat er geen invloed van buitenaf is, meestal is die er wel, natuurlijk. Met heel veel gebeurtenissen is er een invloed van buitenaf. Maar stel je voor dat die er ineens niet is. Dus geen invloed van buitenaf, Dan betekenen deze kaarten dus, heeft het met jouzelf te maken. Dus dan is deze is dus zeg maar jouw geestelijke, hoe je voelt, je gevoelens en alles. En dit is dan hoe jouw verstand is.
En dan zou je verstand zeggen van, ja, maar het is toch een hartstikke leuke baan en je gaat er goed op vooruit en op alle fronten ga je er goed op vooruit. En zie het maar als een cadeautje. En dan heb je echt wat die ene stem, weet je wel. Die stem die je, de stemmen die wel eens in je kan horen als je, dat je jezelf tegen jezelf praat. Dat je denkt van ja, maar en dan komt het gevoel en dan komt het verstand. En dan gaan die met z'n tweeën zo van ja, maar dit, ja, maar dat. Dat zal je denk ik wel herkennen. Dus dat betekent dat mocht er geen invloeden van buitenaf zijn. Dan kan je het zo gaan lezen. Dan gaan we naar de doenkaart. Van wat kan je het beste doen in deze situatie van werk wat even niet lukt. Nogmaals, het is natuurlijk een voorbeeldreading. Maar je weet in ieder geval hoe de reading is en wat er precies gebeurt en hoe het allemaal ligt. En waar je het eerst naar moet kijken. En dan kan je elke thema erop afsturen, om het zo maar eens te zeggen. Nou, dit is de doenkaart. Dit gaat erom, wat kan je het beste doen om de kern te veranderen en om dit ook te veranderen. Ja, dat is van, oké, ga weer wat doen. Ga weer wat, misschien sollicitatiebrieven schrijven of ga weer iets doen. Dat is eigenlijk wat die kaart zegt, dat je weer actie mag ondernemen in wat je wil. Zodat dit ook weer opgelost wordt en je weer een kans krijgt, laat ik het zo zeggen. Ja goed, de uitkomst is de wenspunt en dan natuurlijk, hij ligt op zijn kop. Dus ik zou zeggen, de wens die kan niet uitkomen. Helaas, helaas. Als hij zo zou liggen, kan die wens natuurlijk wel uitkomen. Wel mits als je hard gaat werken. Maar de uitkomst zal wel zijn dat het niet echt uitkomt, om het zo maar eens te zeggen. Nou, dit is dus de kern, daar gaat het dus om. Wat ik al zei, risicovol. Met oké, gaat het wel niet lukken, gaat het niet lukken. Maar eigenlijk best wel met een risico of een gokje die je waagt. En dat is altijd wel weer de kern. Dat je het eigenlijk ook niet zo goed weet van welke kant gaat die dobbelsteen op. Wordt het een 1 of wordt het een 6? Dat is eigenlijk wel de belangrijkste reden waarom dingen niet altijd soepel gaan. Zoals gewoonlijk. Maar ja, de kaarten zeggen toch van doe. De doelkaart is van ga jezelf toch weer laten zien. En ga jezelf toch weer ontplooien, om het zo maar te zeggen. Ja, voor nu zegt de kaart van oké, het zal nu even niet doorgaan. Maar wie weet, als je dat dus wel te harte neemt om wel weer aan de slag te gaan, dat de kaarten natuurlijk weer anders worden. Dus dat is de reading. En inderdaad een hele nieuwe reading. De kaart van hoe doe ik het? Doe ik het goed? En wat kan ik doen? En daar heeft het allemaal mee te maken. Leuk om dit voor jullie te mogen doen. En ik zou zeggen tot de volgende keer.